Goedenavond allemaal, welkom bij Lubach. Mijn naam is Arjen. We beginnen meteen met breaking news van vanmiddag. Goedemiddag, dit is het NOS-journaal van 1 uur... met de nieuwe fractievoorzitter voor GroenLinks PvdA. Oké, een kale gast die ik nog nooit heb gezien. Leuk. Maar nee. GroenLinks PvdA heeft voor deze fractievoorzitter gekozen. Jesse Klaver is gekozen tot nieuwe fractievoorzitter van GroenLinks PvdA. Dus soms is leiderschap een stap opzij zetten. En soms moet je een stap vooruit zetten als de situatie daarom vraagt. Ja, soms doe je een stap opzij, dan ga je 5 zetels achteruit... doe je een stapje naar voren en dan ben je ineens de baas. Kamerlid Kati Piri die maakte het bekend. Dan wil ik hierbij de voorzittershamer aan jou overhandigen. Dankjewel. En een bos bloemen krijg je ook. Dat is geen bos bloemen, hè? Dat ben je gewoon zelf. Maar oké, daarna kreeg Klaver alsnog een bos bloemen van Piri. Dus heel sympathiek. Alleen zag ik later in het journaal deze beelden. Kijk, iedereen is weg. En wat ligt daar nog? Die bos bloemen! Lekker ondankbaar, Jesse. Ligt daar gewoon nog. Maar wat heeft hij dan thuis in een vaas gezet? Oh ja, Kati Piri natuurlijk. Dat is toch niet te geloven. Alsnog misgegaan. Het was geen spannende strijd trouwens. Klaver was de enige kandidaat. Van tevoren werd Marjolein Moorman ook nog wel genoemd. Maar die liet in een podcast weten dat ze geen fractievoorzitter wilde worden. Jesse, die zit natuurlijk al super lang in de Tweede Kamer. Dus ik heb gewoon afgelopen vrijdag al tegen hem en de fractie gezegd... dat ik het heel verstandig vind dat hij dat nu gaat doen. Ja, duidelijk. Dit zei Moorman in de podcast De Binnenkamer... thuis bij Marjolein Moorman. En dan denk je, wat intiem. Er komt iemand met een microfoon aan haar ontbijttafel zitten. Maar diegene is haar man. Dus het is normaal dat die aan de ontbijttafel zit. Het is alleen gek dat hij een microfoon mee heeft. Ik zit nu ineens te denken... weet Marjolein Moorman wel dat ze in een podcast zit? Schat, wat staat daar achter de pindakaas? Nee, niks hoor. Nee, niks. Wat denk jij? Genocide of niet? Beetje in de pindakaas praten, alsjeblieft. Intussen wacht Nederland nog steeds op de officiële uitslag van de verkiezingen. Die komt aanstaande vrijdag. Maar persbureau ANP riep D66 afgelopen vrijdag al uit tot winnaar. En ik dacht, de winnaar bekendmaken, dat doe je met toeters en bellen en champagne en confetti. Hele bedrijf erbij, want het is toch een historisch moment. Maar nee, dit was hoe het ging bij het ANP. Koen, hij kan eruit hoor. Ik heb het nu zeker. Rond het middaguur durven ze bij het ANP de voorspelling aan. D66 wint de verkiezingen. Koen, hij kan eruit hoor. Iets zegt me dat Hollywood dit niet gaat verfilmen. George Clooney als Koen. Matt Damon als die andere gast die tegen Koen praat. Koen, hij kan... Nee, dat gaat niet werken. De laatste gemeente die klaar was met tellen was Venray. Want op verkiezingsdag was daar brand in het gemeentehuis. Dus heel Nederland zat te wachten. En toen ze eindelijk konden beginnen met tellen... kwam één Vandaag ze nog even lastigvallen. We zijn hier in het gemeentehuis in Venray. En dit is de enige plek in Nederland waar nog geteld wordt. Ze hebben naar schatting nog een ruim uur nodig. En we mogen even naar binnen, terwijl ze hier geconcentreerd bezig zijn. Laat die mensen met rust! Die moeten geconcentreerd tellen. Hallo, wij zijn van 1 Vandaag, het vroegere 2 Vandaag. Heeft u misschien 3, 4, 5 minuutjes tijd? We hebben 6, 7, 8 vragen over tellen. If you know, you know. Maar bij 1 Vandaag weten ze wel hoe je mensen een beetje gerust kunt stellen. Alle ogen gericht vandaag op Venray. Wordt dat ook zo gevoeld hier in deze Kamer? Je voelt natuurlijk wel dat de ogen meer op je gericht zijn en dat er iets meer spanning leeft. Omdat wij nog als een van de laatste bezig zijn. Nee, niet één van de laatste, gewoon de laatste. Of kun je niet tellen? En iedereen snapte dat dit was omdat de boel daar in de fik had gestaan. Behalve Geert Wilders. Die tweette... Van welke partij is de burgemeester van Venray eigenlijk? Misschien weet persbureau ANP66 dat. Jezus. En hij suggereert dus dat en de burgemeester van Venray en het ANP partijdig zijn. Dat is best wel dubieus, maar andere tweets van Wilders gingen nog verder. Hier, 2 screenshots van anonieme lulverhalen over stemfraude met de tekst... Het regent dit soort berichten. Geen idee of het allemaal waar is, maar goed als het zou worden onderzocht. What the fuck, Geert? De gemeente waar het over ging zeggen... dit slaat helemaal nergens op. Maar Wilders had intussen nog een ander complot uit zijn hol getrokken. Namelijk dat het bedrijf dat de verkiezingssoftware heeft getest... partijdig zou zijn. Totale onzin, heel makkelijk te checken. Maar Wilders doet dus precies hetzelfde als Trump. Toen die de verkiezingen verloor van Joe Biden.
En die begon over fraude. Hij zei dat de stemcomputers niet deugden en dat de media de uitslag niet bekend mochten maken. En Wilders doet dus nu precies hetzelfde, iets voorzichtiger, alsof hij toch even wil kijken wat er gebeurt als je dat soort dingen in Nederland roept. Wilders maakt in 1 weekend Venray verdacht, het ANP, de uitslag en het stemmen tellen. Met schijnheilige teksten als geen idee of het allemaal waar is, maar goed als het zou worden onderzocht. En dan zijn er mensen die zeggen, dit soort praktijken van Wilders komen rechtstreeks uit het grote Sloop de Democratie handboek. En dan denk ik, ja, geen idee of het waar is, maar goed als het zou worden onderzocht. Ja, je weet het niet. Gaan we snel door naar de regio Utrecht, want daar is dit weekend een bacterie aangetroffen in het leidingwater. En daarom kwam het drinkwaterbedrijf ook met het advies, kook even je kraanwater. Echt als voorzorgsmaatregel, omdat die bacterie bij de allerkwetsbaarste mensen kan leiden tot maag- en darmklachten. Je zou zeggen, begrijpelijk advies, hè, je weet het nooit, ook weer geen reden tot paniek. Nou, dan ken je Utrecht nog niet. Ik zie dat u flink heeft ingeslagen. Denkt u dat u genoeg heeft voor de komende dagen? Ik denk het wel, maar er is nu niks meer. Alles gaat worden. Ja, nu wel, ja. Ja, die mensen na mij hebben wel echt een probleem. Hè? Veel huilende kinderen, kwetsbare bejaarden. Maar goed, ik ga het bad lekker vullen. Tot ziens. Maar het advies kook voor de zekerheid even je drinkwater leidde er dus toe dat mensen massaal flessen water gingen hamsteren. Hier, kijk, in de hele regio waren supermarkten met lege drinkwaterschappen. Deze jongen die had nog geluk. Al aan het begin van de ochtend is al het water op in de supermarkt in de Utrechtse wijk Zuilen. Ik kom er niet speciaal voor naartoe eigenlijk. Het wc-papier was gewoon op. Hij was net door zijn corona-voorraad pleepapier heen. Maar er was een beetje paniek. Mensen gingen zelfs dit soort vragen stellen. Mag ik mijn hond nog wel kraanwater geven? Ja, dat is een goede vraag. Hè? Want je poepetende hond die elke gore plas leeg slobbert, zal maar iets binnenkrijgen via het kraanwater. En er waren nog wel meer zorgen onder mensen met huisdieren. Ik zag net allemaal berichtjes en toen dacht ik, oh shit, we moeten wat doen. En de kat heeft natuurlijk geen water, dus dat is even een dingetje. Een dingetje? Je kat staat as we speak de reet af te likken van een andere kat. En er is gewoon water. Je kunt het desnoods even koken voor je kat. Of heeft zij zo'n mega kritische kat? Je kent dat toch nog? Wat is dit? Is dit water gekookt en toen weer afgekoeld? Hé mensen, ik praat tegen je. Maar oké. Hoezo koken mensen het water niet even gewoon? Is er een bezwaar tegen het koken van water? Vind je het gewoon onhandig? Ja, het duurt even. Koken is ook nog gedoe, hè? Ik ga niet elke dag tientallen liters water koken. Dat is handiger. Tientallen liters water per dag. Wacht even. Als je zoveel drinkt, ben je volgens mij gewoon lek. Oké, maar dit was natuurlijk niet de bedoeling van dat kookadvies. En volgens mij zijn ze bij het drinkwaterbedrijf ook wel een beetje geschrokken. En daarom legden ze het zaterdagavond nog 1 keer duidelijk uit. Het advies is om het water dat je gebruikt om te drinken, om eten mee te maken of ander drinken mee te maken en te tandenpoetsen, om dat eerst 3 minuten te koken. Water dat uit de douche komt of uit de wc, dat hoeft niet eerst 3 minuten gekookt te worden. Nee, dat hoeft niet. Hij dacht, ik zeg het toch maar even, voordat heel Utrecht een koeker in zijn wc-pot installeert. Er is trouwens 1 ding wel echt heel vervelend aan deze watercrisis. Zijn er mensen uit Utrecht? Ja, nou dan weet je het. Je kunt al dagen bijna nergens meer een kopje koffie krijgen in Utrecht. Niet op kantoren, niet op scholen, ook niet op de stations of in de rechtbank. Nergens. Zelfs niet in cafés. Gelukkig zijn deze nog op voorraad, maar er is een drankje dat vandaag niet besteld kan worden. Koffie doen wij niet. Nee, koffie doen ze niet. Dus iedereen in Utrecht is nu hartstikke moe en bloedchagrijnig. Moet je je voorstellen, Maarten van Rossum, maar dan knorrig. Henk Westbroek zonder joie de vivre. Oh. Maar echt, het is in Utrecht nu 1 grote depressieve ellende. En dat merkte je vandaag ook wel een beetje aan het regionale nieuws van RTV Utrecht. Kijk maar, dit was daarnet. Bert, ik sta hier. Goedenavond, welkom bij het RTV Utrecht nieuws van dinsdag. Nee, is het dinsdag? Maandag 3 november. Oké. Bij een vechtpartij in het kantoor van de Rabobank aan de Kroeselaan zijn vanochtend 14 gewonden gevallen. Een van de medewerkers zou een thermoskan filterkoffie van thuis hebben meegenomen. De politie is gealarmeerd, maar kwam niet opdagen.
Het Nijntje Museum is vanmiddag tijdelijk gesloten omdat de veiligheid van de jonge bezoekertjes niet kon worden gegarandeerd. In een reactie liet de directeur van het museum weten: als ik vandaag nog één zo'n teringpeuter hoor jengelen, trek ik zijn kop eraf. Dan gaan we naar de rechtbank, want daar werden vanmorgen alle verdachten vrijgesproken. Het verslag is van Annelies Jansen. Een unicum in Utrecht. De rechtbank hier heeft vandaag alle zaken geseponeerd en iedereen vrijgelaten. En naast mij staat persofficier van Justitie Johannes van der Kamp. Ja, meneer van der Kamp, opmerkelijk besluit. Hoe bedoel je? Nou, omdat er ook moordzaken bij zaten. Ja, mag ik misschien heel even wakker worden, alsjeblieft? Jezus. Oh, fuck. Nou, dan nog het laatste nieuws. Op social media circuleert vandaag een nepbericht dat boven in de Domtoren nog koffie te krijgen is. De Domtoren wordt op dit moment bestormd. We kijken even naar live beelden. Jesus Christ, die klimmen echt omhoog. Fuck. Grimmig. Kijk voor meer nieuws over de Domtoren op onze site. Tenminste, als die vandaag wordt bijgehouden. Gaan we nog even naar het weer. Merel. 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 Merel! Jesus Christ, amateurs. Fijn weekend vast.